De ambassadeur van Guyana, Keith George, is door de ad-interim minister van Buitenlandse Zaken, International Business en Internationale Samenwerking, Krishna Kumari Mathura, ontboden. De aanleiding zijn uitspraken gedaan door Guyanese regeringsfunctionarissen met betrekking tot de kwestie van de illegale Guyanese vissers in Surinaamse wateren. Minister Mathura heeft de uitspraken van de vicepresident van Guyana bestempeld als te zijn onverantwoordelijk, niet diplomatisch en welke niet in lijn zijn met de geest van de samenwerking als buurlanden. Het ministerie van Binnenlandse Zaken heeft gisteren een plenaire sessie gehouden over het Public Sector Reform Programma. Het doel hiervan was om alle actoren te voorzien van de juiste informatie over het uitvoeringsplan. Met deze plenaire sessie is dan ook de officiële start gegeven voor de verplichte landsdienarenregistratie, die zal plaatsvinden in de periode 1 oktober tot en met 31 december 2022. En president Chandrika Prasad Santokhi zal op donderdag 29 september tijdens een buitengewone openbare vergadering van de Nationale Assemblée zijn jaarrede over het dienstjaar 2023 houden. Ook de ontwerpbegrotingen voor het dienstjaar 2023 zullen worden aangeboden.